Samenwerkende harmonieën uit Leunen, Veulen, Heide en Oostrum brengen een uniek concert in de Bie. Van waar eigenlijk deze samenwerking? Nou, wij zijn als harmonieën, hebben we elkaar opgezocht omdat we nu nog allemaal hele gezonde verenigingen zijn, los van elkaar. Maar we willen alsmaar meer de samenwerking gaan zoeken in de toekomst. En we zijn met de besturen om tafel gaan zitten en is verkend wat de overeenkomsten en de verschillen zijn tussen de verenigingen. En al snel bleek dat de overeenkomsten groter waren dan de verschillen. En nu zijn we voorzichtig, stap voor stap, de samenwerking aan het verkennen. Nou hadden wij begrepen, we hadden een beetje kunnen genieten alvast van jullie dirigent van vanmiddag. Maar het blijkt geen dirigent te zijn, of wel soms? Nee, hij speelt zelf trompet en hij geeft uitleg over de lichte muziek. En ja, dat is iets heel anders, dat zijn we niet gewend als harmonieorkest om zo te spelen. Dus het is een hele andere manier van dirigeren en lesgeven. Dus hij legt heel veel uit en daarvoor proberen we van alles van op te pikken. Hoog en op een hand te pakken is dat de eerste trap. Doe je dat op de vierde noot, heb je de vierde trap. En de jongens gaan dan spelen de eerste trap, 4 maten, gaan naar de vierde trap, terug naar de eerste trap, vijfde trap, vierde trap, eerste trap. En 2, 1, 2, 3 Nou zijn er ook diverse muziekstukken, niet net zoals je zou verwachten van harmonieën. Noem er eens enkele op. De titels, Don't Worry. Ik ben heel slecht in titels, ik weet ze eerlijk gezegd niet uit mijn hoofd. Ja, laat ik het dan anders omschrijven. Het is anders dan je van harmonieën zou verwachten. Degene die dan die workshop geeft, die Mark Huijnen, die doet het wel op een vloeiende, apartere manier, of niet soms? Ja, zeker. Ja. Is ook wel leuk om het zo eens een keer op een andere manier gedirigeerd te krijgen. En dat is gewoon voor ons ook heel even wennen van hoe moeten we het nu spelen. En is wel heel erg leerzaam. Ja. Is het de bedoeling dat dit een vervolg gaat krijgen, Geert? Of? Nou, qua samenwerking van verenigingen in elk geval. Voordat wij nu als orkesten bij elkaar zitten, hebben onze slagwerkers al een keer samen een project gedaan van onze beide verenigingen. En de jeugd die gaat nu starten met een gezamenlijk project. En in de aanstaande carnavalsoptocht van Venray bijvoorbeeld lopen we ook als verenigingen samen, doen we mee. Dus ja, dat gaat zeker een vervolg krijgen.